Zo, hier staat een trotse voorzitter van IJsclub De Hoeken, Henk Sommerdijk. Met inzet van heel veel vrijwilligers hebben we vandaag van de week het ijs picobello voor elkaar gekregen. En het is na 5 jaar schaatsloze winters. En we hebben toch al een dikke 300 bezoekers gehad, alles bij elkaar, misschien wel 400. En ja, we zijn hartstikke trots natuurlijk dat we eindelijk weer ijs hebben. En het ijs, dat ligt de picobello bij. En we hebben de hele dag door bezoek gehad. En we hopen toch ook vanavond nog weer wat bezoekers te trekken. En wat dat betreft hebben we al een hele geslaagde dag. En we hopen ook vanavond nog weer wat bezoekers te trekken. Ik denk dat wat dat betreft we terug kunnen kijken op een geweldige dag. En ook morgen is iedereen weer van harte welkom. En we hopen tot en met zaterdag en misschien zelfs zondag nog ijs te hebben. En met inzet van heel veel vrijwilligers lukt dat zeker.